Your turn. All right. You better know this one. Ja, dames en heren, dat was voor de jongeren onder ons. Dat was Alice Cooper met het nummer School's Out. En daar staan 3 fantastische zinnen in die eigenlijk wel heel erg goed te pas komen in de moderne tijd. Hij zegt op enig moment van School's Out completely. Hij zegt op enig moment School's Out the summer. En hij zegt op enig moment van School's Out forever. Ik kom er zo nog even op terug, A, B of C. In het kader van de pubquiz, u mag kiezen. Zoals gezegd, inderdaad, mijn naam is Ron Bormans. Ik ben voorzitter van het college van bestuur. En ik wil vooral graag Yvonne vooruitkijken. Met een klein terugblikje, maar ik wil heel graag vooruitkijken. En wat ik mooi vind om met jullie te delen is dat hoe ik aankijk tegen het fenomeen school. Eigenlijk een heel eenvoudig gegeven. Maar wat wel in deze moderne tijd ontzettend belangrijk is, het fenomeen school. Wisten jullie trouwens dat het woord school is afgeleid van het Grieks? Ik hoop dat ik het goed uitspreek, skole. Het is al heel lang geleden dat ik een klein beetje Grieks gedaan heb. En dat betekent vrije tijd. Dus de oorsprong van het begrip school is eigenlijk vrije tijd. En dat geeft al iets aan van de zoektocht van het onderwijs. Omdat dat eigenlijk de ultieme uitdrukking was van het elitaire karakter van de school in die tijd. Want je moest namelijk vrije tijd hebben om naar school te gaan. Terwijl de meeste mensen moesten werken en dus niet naar school konden gaan. Dat geeft iets aan van de zoektocht hoe het elitaire in het onderwijs te bestrijden. En dat geeft iets aan over het emancipatoire karakter wat het onderwijs altijd gehad heeft. Dat onderwijs, wat natuurlijk op een vrij extreme manier, zoals alle maatschappelijke sectoren, gereset is, zou je kunnen zeggen, door de pandemie die over ons heen gekomen is. Het is een vorm van reset, heb ik het wel eens genoemd. Vergelijkbaar met als je een probleem hebt met de computer en je zet de knop aan en uit en je kijkt dan wat er gaat gebeuren. En dat is eigenlijk verbazingwekkend hoe wij daarop gereageerd hebben en hoe we ook uitgedaagd zijn om opnieuw het wezen en het karakter van het onderwijs uit te vinden. Een collega van ons, Claudia Gomez, heeft een mooie studie gedaan naar de eerste 100 dagen van het onderwijs. En zij zegt van ergens bij horen is een basisbehoefte van mensen. En in een analyse laat ze dan ook zien van hoe meer studenten erbij horen, hoe meer ze zich betrokken voelen op de school en hoe meer ze zich herkend en erkend voelen door de school, hoe groter hun kansen zijn dat ze de opleiding met succes afronden. En wat we daar ook van leren, is dat het fenomeen school meer is dan een verzameling van opleidingen. Een school is, in ieder geval hoort dat te zijn, is een gemeenschap. Een gemeenschap wat meer is dan een verzameling opleidingen of een aantal curricula. En een gemeenschap waar ook de huismeester deel van uitmaakt van het pedagogisch klimaat dat gecreëerd wordt. En een gemeenschap waar ook de ICT'er, die meer dan gemiddeld hard gewerkt heeft de afgelopen maanden om ons er doorheen te slepen, deel uitmaakt van de gemeenschap school.
En wat zo fascinerend is van de afgelopen maanden, is als je kijkt naar hoe studenten gereageerd hebben op die overgang die wij zo plotseling maakten half maart van een school die klassikaal in de gebouwen georganiseerd is naar een school die online haar werk doet. Dat studenten tegen ons zeggen, en dat kun je afleiden uit al die enquêtes, wij missen de school. Studenten die misschien soms een beetje plagerig, soms een beetje puberaal zeggen van ik moet naar school, of ik vind de school niet leuk, of allerlei opvattingen over de school hebben, zeggen nu van ik mis de school. En sommige studenten missen ook de school zodanig, en dat is de uitdaging van corona, dat ze afgehaakt zijn, dat we ze een beetje kwijtgeraakt zijn. Wat ook interessant is overigens, dat ook onze collega's zeggen, wij missen die school. We gaan morgen een aantal cijfers publiceren over het welbevinden van onze collega's. En er zit iets heel fascinerends in die cijfers. 85% van die 4000 mensen die bij Hogeschool Rotterdam werken, die zeggen dat ze hier heel graag werken. In de termen van die enquête, die tonen zich tevreden of zeer tevreden. Maar onder die cijfers zegt wel 56%, en in het docerend personeel is dat ruim 60%, dat de werkdruk enorm toegenomen is. En wat ook interessant is, is dat meer dan 50% zegt van het plezier is een beetje weg. Dus enerzijds zijn mensen tevreden met die hogeschool, anderzijds is die nieuwe manier van werken, die online manier van werken, waar overigens ongeveer 85% zegt dat ze volledig online gewerkt hebben de afgelopen maanden, is het plezier weg, maar de verbondenheid met de hogeschool is toegenomen. En ik denk dat die schijnbare paradox iets zegt. Mensen verlangen terug naar die school. We moeten die school een beetje opnieuw uitvinden. Mensen willen ermee verbonden worden. En de manieren waarop wij mensen ermee gaan verbinden, zullen we op een andere manier moeten doen het komende jaar dan wat we afgelopen jaar gedaan hebben. De manier waarop we het nu gaan doen, belangrijk deel online, maar een aantal essentiële functies ook op locatie, in de werkplaats, in de ateliers, in de laboratoria. Maar ook een wat meer intiemere opvang van de eerstejaars die nieuw zijn in de stad, die nieuw zijn bij Hogeschool Rotterdam. Een aantal functies zullen we in onze gebouwen uitvoeren. Maar een aantal belangrijke functies van het onderwijs zullen we ook offline blijven doen. De school moet zichzelf een beetje opnieuw uitvinden. En de school moet haar positie ook weer opnieuw bevechten. Want hoe belangrijk zijn scholen in de samenleving. Ik heb in een interview vorige week geroepen van, ik vind eigenlijk dat mensen in de Nederlandse samenleving meer van onze scholen moeten houden. Scholen zijn zulke belangrijke plekken, zijn ze altijd geweest, maar zeker in de moderne tijd. Met zijn fragmentering, in de moderne tijd met zijn fake news, in de moderne tijd van afkalvende zekerheden. Heb je scholen nodig die mensen uitnodigen om na te denken over de professie waar ze in opgeleid worden, maar ook na te denken over de grote maatschappelijke vraagstukken. En daarvoor heb je die gemeenschap nodig. En moeten we die gemeenschap koesteren. En ik zeg niet tegen de samenleving, hou van ons compromisloos of zonder voorwaarden. Wij horen te leveren, wij horen het goed te doen. Maar scholen zijn heel belangrijke maatschappelijke instituties. Als je kijkt naar de samenstelling van Rotterdam, dan durf ik te beweren dat de Hogeschool Rotterdam, samen met een aantal andere instituties, nog een van de weinige plekken zijn waar heel Rotterdam bij elkaar komt. Waar wij het gesprek met elkaar kunnen voeren. Over de grote vraagstukken van de moderne tijd. Zoals het gif en het venijn van racisme. Wat soms ook een beetje onze organisatie binnensluipt. Wij zijn tenslotte een afspiegeling van de hogeschool. En als hogeschool moeten we daarmee omgaan door enerzijds duidelijk te zijn in onze normativiteit en anderzijds ook
ons opstellen als een school. Want het unieke kenmerk van een school, en daarmee ook het unieke kenmerk van een hogeschool, is dat je er fouten mag maken. Sterker nog, dat je er fouten gaat maken. Sterker nog, dat je fouten moet maken. En in die school maak je dan die fout. En dan word je niet de deur gewezen omdat je die fout maakt. Het risico wat je wel buiten de school loopt. Maar er moet iemand bij je gaan zitten. En die moet dan het gesprek met je voeren over die fout. Om daarvan te leren. Om zelf een dieper inzicht te krijgen. En dat is een hele vitale functie van een hogeschool. Dat is een hele vitale functie van een school. En op die manier bouwen we weer opnieuw de institutie die probeert betekenisvol te zijn voor jonge mensen. Die probeert jonge mensen te verbinden aan elkaar. Die probeert die gemeenschap te zijn waar mensen leren, waar studenten graag zijn, wat hun hangplek is, wat hun leerplek is. Wat de plek is waar ze kunnen oefenen voor het echte leven. Om vervolgens daarmee jonge mensen af te leveren die volwassen burgers zijn en die een betekenisvolle plek in de samenleving hebben. School's out this summer. Inderdaad, we zijn deze zomer dicht geweest. School's out completely, zijn we nooit geweest. We zijn altijd een beetje open gebleven. School's out forever. De kreet van Alice Cooper. Ik had zelf in dat publiek kunnen staan met het soort kapsel wat die man had. Heel lang geleden. Ik was een groot fan van hem. Maar hij had ongelijk. Niks school's out forever. We gaan open. We gaan open op een vitale manier. De school, bastion van hoop, bastion van verbinding, bastion van kennis. We gaan open. Anders dan anders, Yvonne. Anders dan anders. Met dezelfde gedrevenheid en met dezelfde trots en met dezelfde motivatie als altijd. Ik vind het fantastisch om weer aan het hogeschooljaar te beginnen. Ik gun alle studenten al het succes. Doe je best, ga ervoor. We proberen je zo goed mogelijk te helpen. Ik wens alle collega's alle succes. En beste mensen, koester uw scholen. Ben lief voor elkaar en ben lief voor uw school. Ik dank u allen voor uw aandacht.